Goedenavond. Welkom bij een nieuwe aflevering van Focus. Het programma waar het accent gelegd wordt op de activiteiten die voor u van belang zijn. Vandaag in Focus. President Santokki roept bij Internationale Yogadag op tot significant verschil. PAHO schenkt medische attributen aan NCCR. Surinaamse Vereniging van Journalisten en Regeringstop had een vruchtbaar gesprek. En wet minimumloon wordt geëvalueerd. Laten we ernaar streven een significant verschil te maken door deze traditionele methoden over te nemen en gezondere lichamen en zielen bouwen ten behoeve van onze landen en mensen. Zo luidde de oproep van president Chandrika Persad Santokki op dinsdag 21 juni bij de viering van Internationale Yogadag. Het staatshoofd nam samen met First Lady Melissa Santokki Sinachery en leden van het kabinet deel aan een grootse yoga-sessie in het eventcenter van Asuria Hermitage High Rise. Wij voeren u terug naar dit moment. Is spiritualiteit. En dat is waar we naartoe willen gaan, naar het spirituele gedeelte van yoga. Sommige mensen denken dat yoga alleen maar het fysieke gedeelte is, alleen maar de asana's. En sommige mensen maken er ook een power yoga van, een hele training. Maar het doel ervan is om naar die spiritualiteit te gaan, naar het pad waar je diep naar binnen gaat en waar je één wordt met jezelf. Dat is het doel van yoga. Ik kan het niet in één regel zetten, maar het is die union waar je naartoe wil gaan. En dat is het gouden woord, zou ik zeggen. The union between your body, your mind and your... As India marks 75 years of independence, we are proud that the government of India has chosen Suriname as one of the 80 countries for the Guardian Ring program for the celebration of the 8th International Day of Yoga. Masahto, to bring balance in your body, in your mind, in your soul, in your spirit. En dat doe je met lichaamsbewegingen die zorg dragen dat negatieve energie eruit komt. Die zorgen dat positieve energie binnenkomt. En dat moet je goed managen. En dat moet je doen met name zoals hier, met een hele grote groep. Belangrijk voor de wereldvrede, mede tegen de achtergrond. Als je nu nagaat, de oorlog in Oekraïne brengt heel wat negativiteit, brengt heel wat pijn, brengt heel wat leed, brengt heel wat verdriet. Wat moeten wij doen? We hebben geen oorlogswapen, we kunnen geen oorlog voeren, we hebben bijna geen invloed. Yoga, oproepen tot vrede. Ik heb de overtuiging dat als de hele wereld ook dit... met energie doet, dat het ook de mensen zal beïnvloeden die verantwoordelijk zijn voor deze oorlog. Omdat ik geloof namelijk dat aan ieder aan elkaar verbonden is. En aan de andere kant heb ik ook al gezegd, dat we zeggen, de hele mensheid is één grote familie aan elkaar verbonden. Yoga gaat praten over... Hoe ga ik om met mezelf? Hoe ga ik om met mijn gedachten? Hoe ga ik om met andere mensen om me heen? Skill in action. De ambassadeur zei het vandaag al. Yoga karma sukha shalom. Yoga is a skill in action. Geweldig. Het was mijn eerste keer yoga. Natuurlijk, die lotuspositie was een beetje uitdagend. Maar het was goed. Het brengt je tot rust. En ik denk dat je, wat ik heb
echt meegenomen van mezelf dat ik kan doen thuis. Is echt die ademhalingsoefeningen. Gedachten en gevoelens zijn bijzonder belangrijk. Dat je zoveel mogelijk met positieve energie het land leidt. Het volk tegemoet treedt. Maar aan de andere kant, dat draagt bij die positieve energie. Dat je ook goede beslissingen kan nemen naar de samenleving toe. En ik denk vooral in tijd van crisis hebben alle mensen een beetje rust nodig. De Pan-Amerikaanse Gezondheidsorganisatie heeft op maandag 20 juni 2022 medische verbruiksartikelen en attributen gedoneerd aan het Nationaal Coördinatiecentrum Rampenbeheersing, NCCR. Het gaat om een deel van een grotere schenking aan het ministerie van Volksgezondheid. NCCR-coördinator Jerry Slijngaard geeft in gesprek met de Communicatiedienst Suriname aan wat de meerwaarde is van deze donatie. De goederen die zijn geschonken aan NCCR zijn deel van een grotere partij die de PAHO heeft geschonken aan het ministerie van Volksgezondheid. En dit is ook geschonken en dit gaat de distributie van deze goederen, die gaat onder andere via de medische zending van Suriname. Een deel daarvan is dus aan NCCR geschonken omdat NCCR ook in het binnenland bezig is. En het gaat in deze om zaken als muskietennetten, de geïmpregneerde klamboes dus. We hebben wat ze noemen collapsible tanks. Dat zijn flexibele jerrycans van ongeveer 5 liter. Dat kan dus 5 liter water kan erin. En er zijn ook jump bags, dat zijn tassen. Dat zijn gewonde tassen, noemen wij dat. Dat zijn EHBO-tassen die gebruikt kunnen worden wanneer de mensen van ons in het gebied gaan. Om dus te gaan kijken naar de situatie die daar zo is. En dan kunnen eventueel deze zaken gebruikt worden. Dus dat is de ceremonie die vanmorgen, een kleine ceremonie die vanmorgen heeft plaatsgevonden hier. Kleine ceremonie die vanmorgen heeft plaatsgevonden. We weten dat de zaken bij de door wateroverlast getroffen gebieden interdepartementaal wordt aangepakt. Hoe loopt de samenwerking met het ministerie van Volksgezondheid? Het gaat goed. Volksgezondheid is eigenlijk fully involved middels de medische zending. En uiteraard zijn er ook een aantal zaken. We hebben onder andere medicijnen die we hebben gekregen van Venezuela. Die worden morgen overgedragen aan de mensen van Volksgezondheid. En de directeur Volksgezondheid zal dan kijken waar de medicijnen zullen worden ingezet, als ze mogen worden ingezet. We hebben ook motorfietsen gehad. Die eventueel ook voor het bereiken van patiënten kunnen worden ingezet. Deze motorfietsen worden ook overgedragen met backpacks aan het ministerie van Volksgezondheid. En zij zullen dus kijken hoe dat zal worden ingezet. Ik heb begrepen dat ze zullen worden gestuurd naar het Wanika ziekenhuis, omdat er daar een deskundige is op dit gebied. Dus dat zullen ze daar worden ingezet. Als ik u goed heb begrepen, zijn de motorfietsen ook door Venezuela geschonken? Die zijn ook door Venezuela zelf. Ze vormden onderdeel van de partij die door Venezuela is geschonken aan Suriname. Op maandag 20 juni 2022 heeft de Surinaamse Vereniging van Journalisten, SVJ, een ontmoeting gehad met president Chandrika Persat Santokhi en vice-president Ronnie Brunswijk. De journalistenvereniging en de regering hebben afgesproken zaken structureel aan te pakken om de persvrijheid in Suriname te verbeteren. Het ligt in de bedoeling dat er een betere communicatie op gang komt. Wij spraken bij deze gelegenheid SVJ-woordvoerder Wilfred Lewin en voorzitter Vishmohani Thomas. Uh,
In principe was het een vervolggesprek. We hebben daarvoor al een aantal gesprekken gehad met de minister van Buitenlandse Zaken. Nu was het moment om te praten met de president en de vice-president. En we hebben een beetje gesproken over de verschillende zaken die spelen binnen de media. We praten over de persvrijheid, meningsuiting en een conferentie die in planning is om te komen tot het traject om de persvrijheid weer omhoog te tillen. Want zoals jullie weten, we zijn van de plek 52 naar van 19 naar 52 gedaald op de indexcijfer voor de persvrijheid. En dat is natuurlijk niet goed te spreken. We zijn er niet zo blij mee. Ook de regering is er ook niet blij mee. Dus we komen bij elkaar om te kijken hoe we hier aan kunnen werken. We kunnen eventueel wat aansluitingen of wat meer vertellen daarover. Oké, dit gesprek is vervolg op wat we eerder hebben gehad. En dit was een van de actiepunten uit het vervolggesprek. En een van de actiepunten waar we een gesprek zouden hebben, waar de vicepresident erbij zou zijn en de president. Omdat het belangrijk is dat de twee mensen die verantwoordelijk zijn voor eigenlijk regeerbaarheid hier ook met ons aan tafel zitten. Dus dat is één actiepunt dat nu in uitvoering is gegaan. Dan is er nog een paar actiepunten. En één van ze is een conferentie of een dialoog. Waar we als beroepsgroep en de overheid en regering gaan praten over bepaalde dingen. Waardoor die persvrijheid in Suriname beter geregeld gaat worden. En ik begrijp dat iedereen ook belangstelling heeft van hoe staat het met de relatie tussen de vicepresident en de journalisten. Ook dat hebben we besproken en daarom was dit gesprek nodig. Om die relatie tussen de vicepresident en de journalisten goed te bespreken. En dat is bij dit gesprek is het opgelost eigenlijk. De vicepresident en de journalisten hebben aangegeven, of de vertegenwoordigers hebben aangegeven. Hoe die kwestie eigenlijk die in december heeft plaatsgevonden, hoe het eigenlijk zat en waar de knelpunten waren, hoe wij het hebben gezien, hoe de vicepresident er tegenaan heeft gekeken. En we hebben ook aangegeven hoe belangrijk is dat er eigenlijk een goede relatie is, maar ook dat vanuit de vicepresident de pers te woord wordt gestaan. Hij had bepaalde dingen had hij moeite, zoals de boycott. We hebben daarover gesproken en bij dit gesprek in aanwezigheid van de president hebben we dus de vicepresident gezegd van hey, staat de pers wel normaal weer te woord. Dus dat is opgelost. Er komen nog een paar activiteiten. We gaan de samenleving ook daarover informeren. Maar onze volgende activiteit moet zijn. Dus wat we hebben is een dialoog. En in die dialoog zijn er verschillende activiteiten. Waaronder dit gesprek is één van ze. De conferentie gaat één van ze zijn. En er komen daar nog een paar andere dingen. En die hele dialoog is eigenlijk om de persvrijheid in Suriname goed te regelen tussen de overheid en de beroepsgroep en waarschijnlijk ook de mediabedrijven. We zijn blij met de stap zover die we hebben gezet met de regering, dat er een dialoog komt. En in die dialoog gaan we kijken hoe regelen we dat ding van persvrijheid. Want wij hebben een ander begrip over, die heeft een ander begrip over, maar persvrijheid is een internationaal begrip. En iedereen kan daar een invulling aan geven, maar we hebben gezegd van wij, SVJ en de regering, van we willen een dialoog. Hoe gaan we op één lijn komen? Minister Stephen McAndrew heeft de Nationale Loonraad op maandag 20 juni 2022 ontvangen voor een kennismakingsbezoek. Bij deze gelegenheid heeft de bewindsman de raad geïnformeerd over een binnenkort in te stellen commissie die de werking van de wet minimumloon zal moeten evalueren. De mededeling over een in te stellen commissie is belangrijk voor de loonraad, omdat de taken en bevoegdheden van dit orgaan worden ontleend aan deze wet. De wet minimumloon is in werking getreden in september 2019 en het verplicht de minister om 2 jaren na de inwerkingtreding over te gaan tot evaluatie. Vanwege de COVID-19-pandemie is dit echter niet gebeurd, maar de tijd is nu rijp daarvoor. Het huidige algemeen minimumuurloon is sedert 1 juni dit jaar door de regeringsraad vastgesteld op 20 SRD voor alle sectoren.
Het bezoek van de Nationale Loonraad was in verband met de verlenging van het zittingstermijn van de raad onder leiding van mevrouw Wanyu Budu. De zittingsduur van de huidige raad loopt tot en met 31 december 2022. Dit was Focus. Bedankt voor uw aandacht. Goedenavond.